Als ik een boekje wil, ga ik naar mama. Als ik later naar mijn bed wil, vraag ik dan aan papa. Als ik een ijsje kopen wil, ga ik naar opa. En voor zomaar een cadeautje moet ik bij mijn oma zijn. Handen in de lucht, dat is zo'n leesbaar niet. Dat is het fijne van familie. Iedereen zijn eigen rol, die ze allemaal de vriend houdt, heeft het leven vol met mol. Dat is het fijne van familie. De familie dat vol goed. Het is wel zaak dat je onthoudt voor wat je bij die weten moet. Oh, Jan die is er voor het van een breekje op de motor. Dan de Leni voor een boterham met een hagelslag. Mijn neef die veel te hebben, computergames te spelen. En zo is er voor alles wel iemand van die het mag. En daar die handen omhoog, dat is het fijne van familie. Iedereen zijn eigen rol, wie ze allemaal te vriend houdt, heeft een leven vol met lol. Dat is het fijne van familie. De familie dat komt goed, best wel vaak dat je onthoudt wat je bij die weten moet. Weet je waar ik mijn boek over ga schrijven? Over dingen die niet mogen. Wie doet er thuis wel eens? Wie doet er thuis wel eens iets dat eigenlijk niet mag? Dat kan ik even zingen. Wie doet er thuis wel eens iets dat eigenlijk niet mag? Oké. Wie doet er thuis wel eens iets wat niet mag, waarbij je ouders niet weten dat je dat dan hebt gedaan? Oké, ik vind eigenlijk, en als jullie als kinderen zou heel goed luisteren naar deze tip die je de rest van je leven kunt gebruiken. Ik vind dat elk gezin, in ieder geval in Nederland, dat elk gezin 1 dag in de week zou moeten uitkiezen, waarbij er 1 iets op de dag is, waarbij iedereen iets mag doen wat heel stout is. En het is dan niet alleen dat de kinderen dat mogen, maar de vaders en moeders die mogen dat dan ook. Gewoon gezellig met z'n allen iets doen wat niet mag. Om jullie een klein beetje inspiratie te geven, even kijken. Wie van jullie houdt er van een boterham met hagelslag? Even kijken. Even kijken. Ik wil echt wel één keer niet heel erg van een boterham met hagelslag houden. Hè? Wil jij eens even komen dan, alsjeblieft? Kom even naar voren. Oh. Dan gaan we nu hier live een stoute boterham met hagelslag. Kom even op het podium, kom maar bij. Kom even, hè? China. Is je nu? Ja, oké, goed, dat moet ik even weten. Oké, nou, ik heb hier een bord voor Luc. Ik heb hier een boterham voor Luc. Hier, boter voor Luc. En een mes voor Luc. En ik heb een vraag voor Luc. En die komt nu. Wil je alsjeblieft even een boterham spelen? Fijn, doe maar. Mag een beetje meer pakken, hè? Ja, mag wel een beetje meer pakken, hoor. Wacht, ik doe het eigenlijk op. Zo. Zo. Oh. Luc, tijd voor de hagelslag. Ik zou zeggen, wil jij eventjes hagelslag koken, zoals je dat thuis ook bent aan het doen? Echt waar? Mag jij zo hagelslag op die boterham? Waar zie je dat van man? Oh, die kan ik nou niet zien. Nou, weet je wat het als ik jou was? Zo nog een beetje meer hagelslag koken. Echt nog een beetje meer hagelslag.
Oké? Maar dan moet je niet trouwens mee naar school nemen, dat is niet zo handig. Oké, even applaus voor mijn eerste assistent. Maar, je mag ook mee klaar. Oké, dan hebben we meteen nog een andere vraag. Wie van jullie mag er niet in zijn glas met drinken blazen? Omdat er dan kringen op tafel komen en dat dan gaat plakken op tafel. Even kijken. Kom jij maar eens. Je mag toch even laten. Nou, eens even kijken. Reuzelinken. Blaas maar eens bubbels. Nu mag ik hoor. Kan een beetje harder, toch? Nou, wacht even. Het is niet zo spectaculair. Wacht even. Dat doen we even. Wacht. Kijk, een grote glaasje. Nou, blaas maar bubbels. Nog een beetje. En nog een beetje.